ga jullie vandaag iets vertellen over digitaal ondertekenen en identificeren. Het is altijd een beetje moeilijk qua doelgroep, hè? Hoe ver zit je zelf in de materie of hoeveel niet. Dus ik heb geprobeerd om het verhaal genoeg detail te geven, maar ik wil ook proberen om in ieder geval een kwartiertje over te houden om ook met elkaar nog de discussie te vormen en daar waar wat meer inhoud gewenst is ook wat vragen te stellen. It starts with evidence. Dat is eigenlijk ons uitgangspunt vanuit Evidos, maar dat was ook mijn persoonlijke uitgangspunt toen het internet opkwam. Toen hebben jullie waarschijnlijk allerlei dingen gedaan en gezien waar je energie van kreeg. Voor mij was het vooral elke keer dat als ik dan een leuke internettoepassing zag, dat ik dan dacht van ja, dat is wel heel erg leuk. Want dan ga je communiceren met mensen en kan je over voorraden gaan uitwisselen. Maar dan is het wel belangrijk dat je weet met wie je zaken doet. En dat het rechtsgeldig is, want ja, anders dan krijg je achteraf allerlei discussies. Dus dat heeft mij eigenlijk gegrepen 20 jaar geleden. Ik had bedrijfskundige achtergrond, vrij algemeen, maar toen de specialisatie ingegaan, zoals net al gezegd werd bij de vorige spreker. En eigenlijk was mijn doel om het vraagstuk van digitale identiteiten op het internet, en hoe weet je nou met wie je zaak doet, om daar een bijdrage aan te gaan leveren. Dat heb ik op verschillende manieren gedaan. Ik ben betrokken geweest bij de opzet van DigiNotar. Dat kennen jullie waarschijnlijk wel. Dat is ook slecht in het nieuws geweest. Toen de tijd was er nog niks. En was het idee dat de notaris een rol zou kunnen spelen, echt helemaal in het begin, bij de vertaalslag van een fysieke identiteit naar een digitale identiteit. Nou, dat hebben ze best goed gedaan. In de zin van dat ze natuurlijk betrokken geweest zijn bij de SSL-certificaten. Voor veel registers natuurlijk bekend. Maar ook voor het uitgeven van identiteit aan notaris of accountants. Ze deden dat alleen behoorlijk hoogwaardig. En dat begon mij op een gegeven moment wat tegen te staan. In de zin van, ik zag de mogelijkheden om het wat meer gefaseerd te gaan introduceren. Dus op een bepaald moment ben ik daar weggegaan en ben ik aan de slag gegaan met het Open ID-concept. Denk ik ook wel een link met SEDN en domeinen, omdat Open ID heel erg vanuit het vraagstuk komt dat iedereen zijn eigen identiteit beheert en dat dat een domein zou zijn. Nou, OpenID heeft zich uiteindelijk ontwikkeld niet als dat iedereen met een OpenID rondloopt, maar wel als een technisch protocol. Daar heb ik ook aan meegeschreven, met Google, met Microsoft. En misschien zegt het jullie nu niks, maar het is iets wat jullie dagelijks gebruiken op het moment dat je via je app inlogt op Google of op Microsoft. Het is eigenlijk het protocol om authenticatieberichten uit te wisselen. Verder heb ik nog meegewerkt aan de EVSSL-standaard. En gaandeweg in Nederland ook meegeholpen aan bijvoorbeeld de ontwikkelingen van DigiD en de bankverificatie of de mobiele identiteiten. Op een bepaald moment had ik zoiets van, nou, nu is er wel een bepaalde weg van identiteiten en zou ik daar toch weer terug willen gaan naar die toepassingen, wat je daarmee kan. En zo is Evidos verder ontwikkeld en inmiddels is Evidos een bedrijf met 22 mensen. En leveren wij digitale bewijskracht. En ik kan me voorstellen dat in de context waar jullie mee bezig zijn, dat jullie ook allerlei digitale mogelijkheden zien, net zoals dat ik dat 20 jaar geleden zag. Maar dat er af en toe best wel vragen omheen spelen van, goh, ja, hoe weet ik dan met wie ik zaken doe? En voldoe ik dan wel aan de eisen die een toezichthouder aan mij stelt? Bijvoorbeeld de Nederlandse Bank of de Belastingdienst. Die toch wat meer inzicht wil hebben in welke processen op welk moment hebben plaatsgevonden. En is het dan internationaal geaccepteerd en is het betrouwbaar? En dat is eigenlijk wat Evidos doet. Evidos is een cloudplatform en dat levert eigenlijk drie pijlers. Het digitaal ondertekenen, het digitaal identificeren en het digitaal waarmerken van inhoud. Nou, ondertekenen ga ik straks nog veel meer over vertellen. Online identificeren, even ter toelichting, wij geven geen identiteiten uit. Wij zijn geen identiteitsprovider. Wij zijn ook geen inlog-faciliterende partij. Dat is Connectus bijvoorbeeld, die koppelt heel veel partijen om bijvoorbeeld met e-herkenningsmakelaar in te loggen. Daar werken we mee samen. Maar wat wij zien als online identificeren is het vaststellen van iemands identiteit op basis van een aantal kenmerken, DigiD, IDIN, paspoortverificatie. En daar maken we dan een dossiertje van, zodat je op een goede manier op een later moment kan aantonen dat je die controles hebt gedaan. Dus het gaat niet zozeer om een inlog, maar een zogenaamd know your customer proces. Ja, het waarmerken,
deden we voorheen al vaker met bijvoorbeeld een vergunning of een polis. Maar nu zie je met de komst van bijvoorbeeld blockchain, proof of possession, dat je op een goede manier kan aantonen wat jij op een bepaald moment in je bezit had. Auteursrechten bijvoorbeeld. Nou, dat doen we door te werken op basis van lokale identiteit- en ondertekenmethodes. Dus in Nederland zijn wij ondertekenen.nl en maken gebruik van IDIN of IDEAL. Maar we hebben bijvoorbeeld ook unterzeichnung.de en we voorzien ook wel dat met de komst van de Europese richtlijnen er meerdere identiteiten in verschillende landen ontstaan. Onze focus is gebruik te maken van lokale vertrouwde middelen. Dus wij denken niet dat er één universele identiteit zal zijn. Zullen er altijd meer zijn en mensen zullen altijd gebruiken wat ze lokaal gewend zijn. Vergelijkbaar met betaalmethodes. Nou, dat doen we voor verschillende klanten in verschillende sectoren. Verzekeringsbranche, voor polissen, aanvragen, gezondheidsverklaringen, koopactes, huurcontracten, geldleningen. Eigenlijk allerlei processen waarbij het risico van de transactie wat hoger is, waardoor een vinkje niet genoeg is, even heel kort door de bocht. En waarbij toezichthouders gewoon eisen stellen aan waar je aan moet voldoen. Nou, waarom zien wij een toename in gebruik? Er zijn verschillende redenen. Aan de ene kant omdat er de techniek verbetert. Mensen lopen met hun mobiele telefoon rond. En het zetten van een handtekening met een touch device is nou eenmaal een stuk makkelijker dan met een muis. Ik wil niet zeggen dat zo'n krabbeltje nou gelijk de digitale handtekening is waar je met elkaar naartoe streeft conform de wetgeving. Maar het is wel een psychologisch element wat mensen nog steeds verstaan als hun handtekening. Dus de toename van touch devices, mobiele devices, ook om in te loggen, is belangrijk. We zien organisaties zich steeds meer kijken naar de volledige digitalisering. Deden ze eerst alleen de voorkant en de makkelijkere processen zijn ze nu toch aan het kijken hoe ze ook de zwaardere processen kunnen digitaliseren. Krijg je ook vaak meer met risicovragen te maken. Door de crisis, mensen weggegaan. Nu neemt het allemaal weer toe. Gaan ze weer uitbreiden? Hebben ze meer capaciteit nodig? Zijn ze op zoek naar mogelijkheden om dat digitaal te gaan doen? En wat we zien is dat er ook steeds meer digitalisering bij juristen plaatsvindt. Dus dat er ook steeds meer mogelijkheden worden gezien om dingen digitaal te gaan doen. Voorheen vroeg je aan een jurist, mag dat dan digitaal? En dan zei ze van, nou kijk, dit is wat er in de wet staat en daar staat papier. Dus nee, dat lijkt me niet zo handig. Of ze hadden daar überhaupt geen mening over. Ze zeiden alleen maar, dit staat er. Wat je nu ziet is dat de juristen ook begrijpen dat het om risicoafwegingen gaat. Dat waar papier staat het ook digitaal kan. En dat je dus in een context terechtkomt waarbij je met elkaar tot een oplossing kan komen. Die zowel in de techniek als in het gebruiksgemak als in het wat nodig is voor bewijskracht kan passen. Nou, wat zijn dan de voordelen van een digitale handtekening? Een digitale handtekening lijkt heel evident. Het krabbeltje wat je wel eens zet bij de deur van de postbode, waar je dan echt niet kan zien wie of wat dat nou is. Maar in de kern komt het natuurlijk op neer dat als jij papier digitaal kan laten ondertekenen, dat je hogere conversies krijgt. Want ja, het verdwijnt ergens op de stapel en oh ja, dat moet ik nog een keer doen. Dan moet je het printen, scannen, weer terugsturen. Dus voor heel veel gebruikers is dat een last. Je kan het dus sneller verwerken, ook als je het weer terugkrijgt. Je verhoogt daarmee de kwaliteit van je data, omdat je beter weet met wie je zaken doet, maar ook omdat je het digitaal weer kan gebruiken en niet hoeft over te typen als je het weer op papier terugkrijgt. Een ander belangrijk voordeel is natuurlijk je track and trace, want je kan op het moment dat je iets digitaal aanbiedt aan een partij, kan je gewoon volgen van, heeft iemand het al bekeken? Heeft de eerste ondertekenaar het getekend en zit ik te wachten op de tweede? Dus je kan eigenlijk veel beter je proces managen. En uiteindelijk, wat natuurlijk ook zo is, is dat de gebruikers van tegenwoordig, ja, dus die verwachten eigenlijk van je dat je dat ook op een digitale, eenvoudige manier kan doen. Het print, scannen, mailen is gewoon niet meer van deze tijd. Nou, wat is dan het haakje voor een digitale handtekening en waarom zou je daar nou mee aan de slag gaan? Kent iemand de term EIDAS? Zegt het iemand wat? Ja, een aantal mensen. EIDAS is eigenlijk een verzamelnaam voor een aantal dingen. Daar kom ik straks nog even op terug. Want als iemand zegt van voldoe je aan EIDAS of wat vind je van EIDAS? Dan moet je eigenlijk
wat meer uiteenrafelen, want dat zijn verschillende dingen. Ik denk voor nu wat het belangrijkste is voor als je kijkt naar digitale handtekening, is dat EIDAS eigenlijk een set van afspraken is op Europees niveau. Waarbij is gezegd van nou, als je straks met je Belgische DigiD naar Nederland gaat, of met je Nederlandse DigiD naar België, dan willen we eigenlijk dat we dat onderling kunnen accepteren van elkaar. Nou, dat kan natuurlijk in techniek, moet je daarover nadenken, maar het begint natuurlijk bij een stukje juridisch kader. Want ja, wat nou als die Belgische DigiD niet klopt en de Belastingdienst hier daar iets op gaat afgeven? Dus er is vooral een juridisch raamwerk neergezet op basis waarvan de techniek en uiteindelijk ook de processen verder kunnen ontwikkelen. Dus vanaf 2016 actief. Vindt Europa heel erg belangrijk in de eenwording van Europa en het onderling makkelijker zaken doen, ook digitaal. En de lidstaten moeten dat dus ook verplicht implementeren. Maar het bestaat dus eigenlijk uit deze verschillende zaken. Ten eerste is het een raamwerk om met elkaar te bepalen wat is nou een niveau van een digitale identiteit. Hè? Een wachtwoord e-mail identiteit die je gewoon eenmalig krijgt, is iets anders dan dat je met je gezicht ergens aan de balie moet verschijnen. Nou, daar heeft EIDAS drie niveaus in gedefinieerd, laag, substantieel en hoog. En dat is iets wat ze nu op Europees niveau in ieder geval aan het volgen zijn, dat op het moment dat je het hebt over het accepteren van een bepaald niveau van een identiteit, dat je die in die drie niveaus denkt. Maar het is ook een technisch protocol, want als ik met DigiD België naar Nederland wil gaan, dan moet je wel technisch met elkaar hebben afgesproken hoe je dat dan accepteert. En in dat protocol staat dan hoe je een attribuut benoemt, een voornaam of een geboortedatum. Maar er staan ook allerlei technische zaken in, zoals OpenID Connect ook een technisch protocol is. En EIDAS geeft daar weer wat invulling in. Daarnaast is het een verplichting voor de overheidsorganisaties. Ik herhaal overheidsorganisaties, hè, dus voor de private sector speelt dat niet. Maar als jij in Nederland op een bepaald niveau mensen digitaal laat inloggen, dat substantiële en dat hoge niveau, dan moet jij ook die erkende Europese identiteiten ook accepteren. Dus er is een verplichting vanuit overheidspartijen om dus een Belgische DigiD of een ander te gaan accepteren op het moment dat die goedgekeurd is op Europees niveau. Op dit moment is dat er één, Duitsland. Maar de verwachting is dat natuurlijk alle landen daar aan gaan bijdragen. Twee inmiddels. Welke nog? Italië. Ja, dus je ziet inderdaad dat alle landen hier zijn om ook hun identiteit daar aan te merken. Het is vooral nog even de hoofdlijnen die op EIDAS geschetst zijn, om dan in de details nu te bepalen of wij dat ook hoog vinden of dat wij dat substantieel vinden. Dat is, ja, dan moeten de landen onderling, de experts moeten het daarover eens zijn. En dat kost nog best wel eens wat tijd, omdat ja, de richtlijnen zijn op hoofdlijnen. Dus als je echt op de details gaat kijken van nou is een video hetzelfde als een bezoek aan de balie, dat soort discussies ga je dan krijgen. Nou, wat voor nu ook nog belangrijk is, wat ik net al zei, het is eigenlijk het kader voor de wetgeving van de digitale handtekening. Nou, dat was in 2003, stond het al in het wetboek. Alleen, op een gegeven moment heeft Europa daar een stukje wetgeving op geschreven en hebben we eigenlijk gezegd van nou, daar verwijzen we gewoon naar in het huidige wetboek. Dus dat is onlangs aangepast. Dus als je nu op in het burgerlijk wetboek gaat kijken bij het volgende artikel, wetboek 3, artikel 15, dan zie je eigenlijk gewoon de tekst zoals die ook bij EIDAS staat. En dat komt er eigenlijk op neer dat er een aantal facetten belangrijk zijn. Als je het hebt over een geavanceerde digitale handtekening, dan moet dat uniek verbonden zijn met de ondertekenaar. Oftewel, je moet in control zijn van het ja zeggen tegen een bepaalde transactie. Nou, je kan je voorstellen dat je met een sms-bevestiging iets meer in control bent, omdat je, nou ja, je hebt eigendom over die mobiele telefoon. Maar op het moment dat er bijvoorbeeld een pasje met een pincode aangekoppeld is, dat je nog iets meer controle hebt over dat ondertekenproces. Dus daar moet je aan denken. Aan de andere kant moet het natuurlijk logisch zijn dat die mobiele telefoon of dat pasje dan bij jou als persoon hoort. Nou, het moet een betrouwbaar proces zijn, natuurlijk een breed begrip, maar het komt er eigenlijk op neer dat er een bepaalde wilsuiting moet zijn, dat het uitgifteproces betrouwbaar moet zijn en dat dat niet zomaar wijzigbaar kan zijn. En wat belangrijk is dat die identiteit vastgekoppeld wordt aan de transactie, zodat je echt kan zeggen van hey, deze transactie hoort bij deze persoon.
En de geavanceerde digitale handtekening, dan heb je ook nog gekwalificeerd. En dat is eigenlijk niks anders dan dat er een gekwalificeerde identiteit, oftewel een EIDAS hoogmiddel, wordt gebruikt om die handtekening te zetten. Nou, we zien het, de wetgeving geeft dus een bandbreedte van mogelijkheden om hiermee aan de slag te gaan. En dan zeggen mensen altijd tegen mij van ja, maar welke moet ik dan doen of wanneer is het 100% goed? Zo moet je hem eigenlijk niet interpreteren, want er staat hier eigenlijk niet van nou, als je het zo doet, dan is het goed. Want heel eerlijk, ook al doe je het met een gekwalificeerde handtekening, je kan nog steeds discussies hebben over een transactie en of een gebruiker wel bewust was van het feit dat hij die transactie met jou aanging. En waar je vooral ook moet kijken is je risicoafweging. Want voor jouw business of voor jouw proces kan het zijn dat een transactie heel weinig risico heeft en dat jij een vinkje voldoende vindt. Alleen het kan zijn dat bepaalde toezichthouders stellen, omdat zij derde werking hebben en een stukje controle doen op dat proces, of omdat een makelaar dat ondertekent of een koper dat weer doorstuurt naar de hypotheekverstrekker, dat ze zeggen van nou, dan moet het wel aan bepaalde eisen voldoen en die moeten niet alleen in jouw bedrijfscontext gelden met dat vinkje, maar die moeten ook overdraagbaar zijn. En dan is het dus heel belangrijk om gebruik te maken van een geavanceerde digitale handtekening, zodat de tegenpartij ook weet van, hé, hier weet ik in ieder geval zeker van dat daar gebruik van is gemaakt. En dus ga je stapelen. Want je moet dus kijken van, goh, welke identiteit hebben mensen nu beschikbaar? Want ik kan wel zeggen, ik wil het hoogste niveau. Maar als in Nederland niemand rondloopt met dat hoogste niveau, wat op dit moment het geval is, ja, dan kan je daar op basis daarvan wel een handtekening uitvragen, maar dan weet je zeker dat je het weer op papier terug gaat krijgen. Dus je hebt ook de flexibiliteit met die geavanceerde digitale handtekening om die inschatting zelf te gaan maken. En het Forum Standaardisatie geeft er ook een handleiding voor. Het is eigenlijk een soort kookboek van, nou, over wat soort transacties moet ik nou denken? En wat voor risicoprofiel hoort er nou bij en welke digitale handtekening met welke controles ga ik daar nou op loslaten? Nou, we hebben dat ook nog in een whitepaper staan en die zal ik zorgen dat het ook een linkje is in de presentatie als die wordt rondgestuurd. Nou, welke documenten kunnen er dan digitaal? Nou, eigenlijk kan je stellen dat 95% van de documenten die in het rechtsverkeer rondgaan, prima gedaan kunnen worden op basis van een geavanceerde digitale handtekening. De enige reden om nog naar een gekwalificeerde handtekening te streven is omdat je het zelf qua risiconiveau van je proces toch nog te laag vindt als het met een substantieel middel ondertekend wordt. Of omdat een toezichthouder dat verplicht en omdat het dus in de wet staat. Nou, er zijn een aantal processen die nu nog in de wet staan waarbij een gekwalificeerde handtekening vereist wordt. En dan moet je denken aan de geboorteakte, de overlijdensakte. Dus dat zijn geen onderhandse actes, maar authentieke actes, om het zo maar te noemen. Nou, dat zijn er niet zoveel in Nederland. Maar dat is goed om te weten, want de rest zijn dus allemaal documenten waar je prima aan de slag kan met zo'n digitale handtekening. Nou, wat komen wij dan tegen? Energiecontracten, bijvoorbeeld in de zakelijke context. Wil je toch wel zeker weten met welke tarieven je afspreekt. Incassomachtigingen, waar de bank eisen stelt van, goh, is het wel een incasso? Arbeidsovereenkomsten, waarbij de Belastingdienst eisen stelt aan dat het integer is. En dat je daar niet zomaar wijzigingen in kan doorvoeren. Nou, de Nederlandse Bank die stelt natuurlijk eisen conform de WWFT. Dus dat zijn ook processen waar je aan kan denken. De medewerker moet geïdentificeerd worden op het moment dat hij aan de slag gaat. Dus dat kan je ook combineren met de handtekening. En er kunnen ook bijvoorbeeld huurovereenkomsten of koopactes kunnen getekend worden. Ik ga het zo laten zien trouwens, hoe dat er dan in de praktijk uitziet. Maar nog even kort, wat is dan een vertrouwensdienst? Want EIDAS, het laatste stukje van de vijf die ik net noemde, is ook vertrouwensdiensten. Wat er eigenlijk is gezegd is, voor het uitgeven of voor het verwerken van dit soort processen, maken we gebruik van vertrouwensdiensten. Nou, de meest bekende vanuit het verleden is een PKI uitgevende partij. He, dat wordt gebombardeerd of betiteld als een vertrouwensdienst. Maar wat je met EIDAS ziet is dat daar een aantal vertrouwensdiensten bij zijn gekomen. Bijvoorbeeld een tijdstempeldienst of een vertrouwd uitwisselplatform. Nou, daar worden eisen aangesteld en die vallen ook onder toezicht van Agentschap Telecom. En dat wordt nationaal geregeld, maar Agentschap Telecom controleert dus weer of ze voldoen aan de eisen zoals bij Agentschap in Brussel, zeg maar, wordt vereist.
Nou, dat betekent ook, hè, want sommige mensen vragen altijd van goh, zijn er dan al disputen of is er wel eens iets misgegaan in zo'n contractuele, hebben ze wel eens voor de rechter gestaan? Nou, dat is eigenlijk heel weinig. Dus aan de ene kant kan je zeggen van ja, waarom is het dan nodig? Je kan ook weer andersom redeneren van nou, omdat je dat soort dingen gebruikt. Maar waar het vooral om gaat als je dan disputen hebt, is vooral van joh, is degene waar het over gaat, heeft hij een rol gespeeld in de totstandkoming van de transactie? Oftewel, zou een systeembeheerder in potentie ook die voorwaarden goed hebben gekeurd van zo'n medewerker? Hè? Bijvoorbeeld interne medewerkersvoorwaarden. Of als een dienstverlener een discussie heeft met een consument of een ander bedrijf, hebben zij die transactie gefaciliteerd? En door nu gebruik te maken van zeg maar, een onafhankelijke vertrouwensdienst, heb je zelf geen rol in dat proces en kan je dus veel eenvoudiger stellen dat op dat moment die transactie met deze gegevens en deze identiteiten tot stand is gekomen. Dus ik denk dat dat belangrijk daarin is. Nou, wat je dan ziet in de private sector, kijk, we kennen allemaal DigiD en we kennen ook e-erkenning vanuit de zakelijke context, ga ik vanuit eventjes. Hè. Dus DigiD maken we allemaal gebruik van. E-erkenning is eigenlijk vergelijkbaar, maar dan meer vanuit de zakelijke context. En daar heeft de ondernemer al iets meer controle over welk middel die dan aanschaft. Hè, bij Connectis of bij een andere partij. Daar kan je als bedrijfje een middel kopen. Een andere mogelijkheid in de private sector is het uploaden van een kopie paspoort. Wordt nog heel veel gevraagd. Ik noem het wel eens de paradox van identiteitscontroles. Want aan de ene kant zegt de overheid, je moet nergens je paspoort delen. En aan de andere kant vragen ze vanuit het belastingdienstproces of het RDW-proces of het arbeidsproces om elke keer weer je kopie paspoort ergens te overleggen. Nou, dat zouden we prima met elkaar kunnen oplossen op het moment dat we met digitale identiteit aan de gang gaan. Want dan stelt mij in staat om alleen maar die gegevens te delen die noodzakelijk zijn. Mijn lichaamslengte die doet er eigenlijk niet zoveel toe op het moment dat ik ergens, wel voor de auto, maar niet als ik ergens een leasecontract aanga. Dus we moeten kijken of we dat niet op een andere manier kunnen oplossen. En de problematiek die daarin speelt, is dat er nog steeds in de wet staat dat het om een wettelijk identiteitsdocument moet gaan. Dus een hele belangrijke katalysator, en waar we ook denk ik met z'n allen naar moeten streven, is dat er met de EIDAS-wetgeving ook een gelijkstelling komt tussen die middelen en de wettelijke identiteitsdocumenten zoals een paspoort of een rijbewijs. Want dan kan je namelijk ook dat soort processen bij wet op die manier gaan verwerken. Maar bottom line, was er nog geen digitaal veel verspreid middel om jezelf als consument of in ieder geval als privépersoon te identificeren. Nou, dat is veranderd. Dat is nu inmiddels 2 jaar loopt dat alweer. Maar je ziet nu, met allerlei nieuwe technologieën duurt dat altijd even. De banken zijn gekomen met IDIN. En IDIN is eigenlijk wat je gebruikt zoals als je een iDEAL betaling doet. Of een andere, je gaat naar je telebankieren toe. Dus je kan eigenlijk je bankverificatie gaan gebruiken op andere plekken. Nou, ik wil nu eigenlijk even laten zien hoe dat dan in de praktijk werkt. En dan kan ik daarna nog even, ook een beetje afhankelijk van de tijd, nog even stilstaan bij waarom komen de banken dan met IDIN? En hoe zou je dat dan kunnen gebruiken? Ik ga er wel even bij zitten, want dat is voor de demo wat makkelijker. Wat ik wil laten zien is een ondertekenproces waarbij je gebruik maakt voor het identificeren van IDIN. Oftewel, ik ga laten aantonen dat ik dat contract ook echt wil aangaan op basis van mijn bankidentiteit. En wat de banken teruggeven is eigenlijk mijn naam en mijn geboortedatum. En dat kunnen ze doen op basis van het feit dat ik ooit bij hun aan de balie ben geweest. Dus die afgeleide identiteit die kan ik gebruiken op andere plekken. Nou, wat we hier zien is eigenlijk het perspectief vanuit een ondertekenaar. Dus hier is al een aantal dingen zijn hier aan vooraf gegaan. Er is een huurcontract gemaakt of een ander contract. De dienstverlener heeft dat opgesteld en heeft dat aangeboden aan de ondertekenaar. Dat kan via een mijnportaal zijn, via een tikkie-achtige situatie. Dat maakt eigenlijk niet uit. En vervolgens ziet de ondertekenaar ziet dat contract waarvan hij waarschijnlijk al weet dat hij dat wil gaan ondertekenen. En dit is feitelijk het scherm van de dienstverlener. Nou, daar kan hij natuurlijk niet mee akkoord gaan en op dat moment hem afkeuren.
Maar je ziet in de praktijk dat er al wat aan vooraf is gegaan. Dus dat het vaak meer een formaliteit is dan dat hier allerlei discussies gaan plaatsvinden over de inhoud. De volgende stap is dat ik mijzelf ga identificeren als zijnde dat ik inderdaad de persoon ben die dit contract wil aangaan. Dat kunnen natuurlijk ook meerdere personen zijn. In deze demo is het er één. Het kunnen ook meerdere documenten zijn, maar in dit geval is het één document wat je net zag. Ik ga dat doen met de Rabobank. Dat gaan we dus ook echt doen met mijn persoonlijke bankpas. Want testmiddelen, dat kennen ze niet binnen IDIN. Dus ik ga nu even mijn gegevens invoeren. Dat is mensen die bij de Rabo zitten, die kunnen dit wellicht herkennen. Want het lijkt heel erg op als je gaat inloggen op je telebankieren. En ja, als je bij een andere bank zit. Nou, even kijken, verkeerde nummer. Wat ik nu gedaan heb is gezegd van ik wil met deze pas inloggen en hierboven staat al u gaat aan ondertekenen uw naam, adres en geboortedatum delen. Hè. Dus de user consent is wel iets wat heel belangrijk is in dit proces. Nou, dan doen we dat op basis van een twee-factor en daarmee ook een substantieel middel, hè, aan de balie geweest, je gezicht laten zien en dan met een tweede factor dit bevestigen. Staat hier u gaat uw gegevens delen, wilt u dat? Nou, dat wil ik wel. Vervolgens doe ik mijn code. En ga ik dit bevestigen. Nou, dan krijg je nog de consent. Dus dit zijn mijn persoonlijke gegevens. Dat hoeft niet alles te zijn. In dit geval vragen we alles uit. Het adres en de naam en de geboortedatum. Maar je kan ook bijvoorbeeld alleen de leeftijdsuitvraag doen. Van is iemand ouder dan? Of alleen het adres. Is maar net wat voor jouw proces belangrijk is. Ik ga daarmee akkoord. En op dat moment krijgen wij die geverifieerde gegevens, krijgen wij zo'n antwoord terug vanuit de bank. En dat kunnen wij verder gebruiken in ons proces. Dus de laatste stap die wij nu nog doen is de wilsuiting. In dit geval doe ik dat alleen even met een bevestiging van ja, dit is inderdaad mijn naam. Je zou hier ook een krabbel kunnen toevoegen, oftewel de psychologische element, zodat mensen nog steeds het gevoel hebben dat ze hun handtekening zetten. Maar eigenlijk wat dit is, is dat je nog één keer even de wilsuiting hebt nadat je jezelf hebt geïdentificeerd. En vervolgens klik ik op ondertekenen. En wat er nu aan de achterkant wordt gebeurd, is eigenlijk wat ik net heb toegelicht vanuit de wetgeving. Die transactie en die identiteit worden aan elkaar verzegeld op basis van cryptografie. En dat kan ik wel even laten zien. Dit is even het perspectief vanuit de dienstverlener. Dit is de transactie die we net hebben ondertekend. Je krijgt natuurlijk de gegevens terug zoals we via IDIN hebben gehad. We zien hier nog even die track and trace, wanneer is het bekeken, wanneer is het geopend. En wij genereren twee documenten. Enerzijds het getekende contract, waar zeg maar de verzegeling in zit van het van de handtekening. Dat zie je ook in PDF, open standaard. Die kunnen omgaan met dat soort verzegelingen. En de verificatiemethodes en een unieke referentie naar het transactieverslag, zoals wij dat noemen. Maar nog eventjes terug. Het transactieverslag. En dat is eigenlijk het transactiebewijs, wat je ook netjes terugkrijgt als dienstverlener. En als je een common ground hebt, ook naar de ondertekenaar gaat. Met alle gegevens van op dit tijdstip heeft deze persoon dit en dit doorgevoerd. En dan zie je hier ook de gegevens van IDIN terugkomen. En dat is ook weer verzegeld. En dat bewijzen van de bank zit hier technisch nogal in verwerkt ook. Dus je hebt echt die unieke verbinding. Dat betekent ook dat vanuit het proces wij dit vervolgens teruggeven aan de dienstverlener. Ja, nog 5 minuten. Dat wij dit teruggeven aan de dienstverlener. En dat het daarmee bij ons klaar is. Dus op het moment dat je getekend hebt en de transactie is voltooid, geven wij het document en transactiebewijs terug. Is er dus geen archiefdienst nodig, hoef je niet naar ons te gaan bellen op het moment dat je een discussie hebt, want je hebt alle bewijskracht in handen en kan het bij ons dus ook verwijderd worden. Dus dat is denk ik
wel wat wenselijk is, omdat je volledig zelf in controle wil zijn. Nou, waarom komen die banken dan met EDIN nog even kort? Want ja, wat is daar de rol van de bank in? En dat heeft best wel lang geduurd. Daar speelt een andere verordening een rol, de PSD 2. En ook wel de ontwikkeling van bijvoorbeeld een Apple Pay of een andere. Dus even op persoonlijke titel, ik werk niet bij de bank, maar dat zijn meer op basis van ervaringen die ik heb en mijn interpretatie. Zijn dat wel twee hele belangrijke ontwikkelingen voor de banken. Je had eerst altijd 90% van de bankmensen die vonden het maar niks. Ze moesten zich gewoon bezighouden met hun core business en dat inloggen was gewoon voor telebankieren en that's it. Alleen op een gegeven moment hebben ze toch ingezien dat ze hun betaalinfrastructuur moesten openstellen in het kader van de PSD 2. Ja, dus het bekende huishoudboekje, de Europese verordening zegt van nou, die betaalinfrastructuur moet je toegankelijk gaan maken voor anderen. En daar hebben ze natuurlijk iets voor nodig om die toestemming op een nette en goede manier te regelen. Nou, dat kunnen ze natuurlijk op basis van EDIN, zouden ze die toestemming veel beter kunnen gaan organiseren. Dat betekent dus ook dat die via een ander mechanisme toegankelijk moet worden. Nou, de andere reden is natuurlijk dat ze zien van hey, als wij met zo'n EDIN meer dingen en aanwezig kunnen zijn bij partijen, dan kunnen we daar ook weer andere diensten aan koppelen. Dat mogen duidelijk zijn. Dus nadat je hier het huurcontract hebt ondertekend, kan je gelijk je eerste termijn van je huur betalen. Dat zijn natuurlijk processen die je daarin ziet. Wat krijg je terug vanuit EDIN? Het is zo dat in Nederland al gelijk landelijke dekking is. Dus dat is wel een enorm voordeel van dit middel. Want je hoeft dus niet iedereen individueel naar een balie te laten gaan om eerst een middel aan te vragen. Dat is natuurlijk een enorm afbreukrisico. En je krijgt dus die aanvullende attributen terug op het moment dat de consument daar ook in toestemt. Nou, de laatste slide, en daarna zeker ruimte voor discussie of vragen. Is EDIN dan alleen voor de consument? Nou, dat is altijd wel wat mensen gelijk percipiëren, omdat je natuurlijk heel erg associeert met je eigen persoonlijke rekening. Maar in de kern is het natuurlijk gewoon een manier om jou als persoon te identificeren. Dus let op, ook als je een en-of rekening hebt, twee passen, het is gekoppeld aan een pasnummer. Dus het is niet zo, net zoals met Ideal, dat je een en-of terugkrijgt, maar je krijgt echt de individuele gegevens terug. En toevalligerwijs staat er natuurlijk in een Kamer van Koophandelregister wie een bevoegde is van een betreffende organisatie. Met zijn naam en met zijn geboortedatum. Dus op het moment dat jij goed in staat bent om vast te stellen wie een bepaald persoon is, kan jij prima de link leggen naar of dat de bevoegde persoon is van de organisatie. Nou, dat hebben we bijvoorbeeld bij Vamed gedaan. Een factoringorganisatie in de zorg. Dus die nemen de rekeningen over van een fysiotherapeut om die sneller uit te betalen. En dan gaan zij met de zorgverlener dat geld halen. Zij hadden daarvoor een onboardingproces van ongeveer 57 dagen. En dat zit natuurlijk in doorlooptijd. Maar ze moesten dus fysiek naar die fysiotherapeut toe. Dat duurde, dat moest goedgekeurd worden. Nou, dat was toen waar dan met kleine klanten stonden ze dan al 1-0 achter, zeg maar, in het proces en het positieve businessmodel. Dus op deze manier hebben ze dat verkort naar 7 minuten. Door de combinatie te maken van het ondertekenen, de WWFT-check, de check op de vertegenwoordigingsbevoegde en gelijk aan de slag kunnen met de dienstverlening. Nou, dat was even in een vogelvlucht mijn verhaal. En ik kan me voorstellen dat er gedurende de slides al wat vragen ontstonden. Dus wat mij betreft gelegenheid om daar even bij stil te staan. Vragen? Vragen? 1, 2, 3. Ik doe het even in de volgende. Zijn er ook wereldwijde initiatieven om digitale handtekeningen te erkennen? Wij doen bijvoorbeeld zaken met Japan of Zimbabwe, waar volmachten nodig zijn. Wordt er van de VN of zo uit iets georganiseerd om gewoon een wereldwijde dekking van elektronische identificatie en ondertekening mogelijk te maken? Er zijn zeker ontwikkelingen. Wat je ziet is dat Europa best ver is in het goed juridisch neerleggen van zo'n raamwerk. Dus ze denken best wel goed na over identiteiten en zeg maar betrouwbaarheid en dus ook de wetgeving daaromheen. In Amerika is er ook zo'n raamwerk. Dus je kan sowieso al zeggen nu van als ik het naar Amerika stuur, dan voldoet het ook aan die eisen. Wat je daar ziet is dat het iets lichter is.
noem het altijd een beetje het creditcard-principe of het dun- en bredziet-principe, wat daar toch vaak geldt. Van nou, we zoeken het ergens bij een creditpartij wel op wie iemand is. Dus eigenlijk voldoe je, als je het vanuit het Europees perspectief doet, prima aan de Amerikaanse wetgeving. En zo heb je dat ook weer in Azië. Dus qua toezichthouders heb je natuurlijk altijd nog te maken met individuele toezichthouders. Dus de Belastingdienst hier in Nederland stelt toch ook weer net zijn eisen als zeg maar de Belastingdienst in Amerika. Dus daar moet je ook altijd nog even goed rekening mee houden. Dus mijn verwachting nu is dat die drie wel gaan convergeren. Zeker nu EIDAS zeg maar ook echt geïmplementeerd is. Maar dat je dan nog steeds wel ook even goed moet kijken naar je toezichthouders in een bepaalde keten. Ja, Esther? Wacht, zullen we even... We houden het even bij de microfoon, Esther. Okay. Ja. Sorry. Ja, toevallig weet ik iets meer van de EIDAS. Waar je naar moet kijken is de handelsverdragen die er liggen met de specifieke landen. Want daar valt je contract onder. En daar valt ook eventuele digitale varianten daarvan onder. Ja, klopt. Oké, hiervoorin waren nog vragen? Ja. Goedemorgen. Ja, het is misschien een beetje een doorvraagvraag op die eerste vraag die gesteld werd. Hetgeen wat je net liet zien met IDIN, is dat al geïmplementeerd in andere landen ook? Hè? Dus is er bijvoorbeeld een Roemeense IDIN waar wij heel veel contracten vandaan hebben? Ja, je ziet dat nu ontwikkelen. Dus de Scandinavische landen en Nederland loopt daar best in voorop. Dat kunnen we wel stellen. Je ziet sommige Zuid-Europese landen of in België bijvoorbeeld hebben ze ooit de insteek genomen van, nou, we geven gelijk iedereen gewoon een gekwalificeerde pas en daar kunnen ze dan mee aan de slag. Het probleem met dat initiatief was vaak dat er dan geen toepassingen waren en dat het technologisch gewoon te moeilijk was. Je ziet dat nu naar elkaar groeien. En in België heb je bijvoorbeeld nu It's Me. En dat wordt ook wel weer gestimuleerd door die PSD2-verordening. Dus ja, je ziet het ontwikkelen. En het is, dat is eigenlijk ook wel onze kern om dat zo goed mogelijk in de gaten te houden. En te koppelen met die mechanismes die ook een goede dekkingsgraad hebben. Ja. Maar je kan nu al internationaal aan de gang, omdat zeg maar met een sms-bevestiging of een 1-cent verificatie of met andere kan je ook een geavanceerde handtekening creëren. Moet je alleen in je risicoafweging kijken van nou, hoe goed kan ik nou die link leggen naar die persoon. Dus, het voordeel van die IDIN-toepassing is dat je direct de tekenbehoefte en de verantwoordelijke van een organisatie. Ja, klopt. Dat heb je natuurlijk in andere systemen niet. Ja, klopt. Moet ik hem nog een keer halen? Nou, was je te laat, hè? Ja, excuses, ik was ook inderdaad even. Nou, het voordeel van IDIN is dat je dan ook gelijk die link naar die vertegenwoordigingsbevoegde kan leggen. Dat was eigenlijk in de kern. Dat klopt. Ja. Ja. Meer vragen? Geen vragen. Misschien nog een vraag aan de zaal. Nee, geen vragen uit de zaal. Ik had er nog wel eentje. Je had het op een gegeven moment over risicobepaling en de verschillende niveaus van een handtekening. Ja. Maar ik kan me voorstellen dat het potentiële risico dat je loopt bij een transactie niet voor iedere ondernemer even makkelijk in te schatten is. Mm-hmm. Zijn er modellen waarmee je als ondernemer of als aanbieder van een proces die risico-inschatting kunt maken beschikbaar? Ja, dus het vorm standaardisatie. En dat is wel iets op de overheid toegespitst, maar toch geeft het je wel ook als ondernemer een handvat om te kijken van, goh, met wat voor processen heb ik nou te maken? En kan ik daarmee zeg maar, een bepaald niveau van de digitale handtekening concluderen? Wat je wel ziet vanuit de ondernemer is toch dat ze best wel... ze kijken natuurlijk heel erg van, joh, wat is nou minimaal nodig? Want ik moet gewoon business maken, ik wil gewoon conversie, eenvoudig. Dus wat je daar ziet gebeuren is dat ze gewoon kijken van, goh, mijn toezichthouders, wie zijn dat? En ze gaan in gesprek. Kan bijvoorbeeld ook een verzekeraar zijn, hè? Want een verzekeraar die verzekert bijvoorbeeld de voorraden van zo'n bedrijf. En die kan daar best wel wat eisen aan stellen van hoe ze dan ook hun zaken moeten doen. En aan de andere kant kijken ze gewoon bij hun conculega's van, goh, hoe doe jij dat? Zodat er een soort van best practice ontstaat. Oké, ja. Duidelijk. Ja. Ik zie nog twee vragen inderdaad. Ja, ik begin even hier. Als ik het goed begrijp, dan wordt dus een contract geüpload. Is er vanuit jullie ook beveiliging of dat het een legitiem contract is? Nee, wij doen niks aan de inhoud van de documenten. Dus of een contract voldoet aan de voorwaarden van waar een contract of een koopakte bijvoorbeeld aan moet voldoen of een incassomachtiging, daar worden eisen aan gesteld.
daar doen wij geen controles op. Dus wij werken wel heel goed samen met partijen die dus echt als focusgebied dat contractmanagement hebben en bijvoorbeeld vanuit een sector bijvoorbeeld dat soort processen faciliteren. Dan zeggen wij, joh, wij doen alleen maar het faciliteren van die handtekening. Hoe dat contract eruit moet zien, het notificeren daarna dat er iets gaat verlopen, et cetera. Dat zit vaak bij de softwarepartijen waar we mee samenwerken. Ja. Ja, ik had eigenlijk nog een antwoord op jouw vraag van risicoanalyse. Daar zijn modellen voor, maar een hele praktische vraag. We zien de laatste tijd in de media steeds meer CEO-fraude, fraude met inkooporders. Dus ik zou ook eens nagaan in je eigen bedrijf in hoeverre jij op dit moment risico loopt door dat je klanten bijvoorbeeld herkent op basis van hun e-mailadres. En dan denk ik, nou nee, daar gaan we aan leveren. Of username, password. Want dat zijn risico's die de komende jaren alleen maar toenemen. Ja, inderdaad. Dat is een goed commentaar. We hebben recentelijk natuurlijk de Pathé-bioscopenzaak gehad die dat pijnlijk duidelijk maakte. Ja. We hebben nog 1 of 2 minuten, dus ik heb nog eigenlijk tijd voor 1 afrondende laatste vraag. Peter. Die meneer was nog niet geweest. Ik zag net in je voorbeeld dat het contract met handtekening in PDF-formaat werd geleverd. Ja. Zijn er standaarden voor dat soort formaten of is het PDF-only? Of? Nee, er zijn standaarden voor. Die worden ook vanuit de EIDAS-technische standaard wordt dat ook verder beschreven. Maar er zijn eigenlijk 3 niveaus. Je hebt de XADES-standaard, dat is voor XML-achtige berichten. De PADES-standaard, dat is voor PDF. En nog de ESIC, volgens mij, even uit mijn hoofd. Dat is meer voor ZIP-achtige bestanden waar je dan een handtekening onder zet. Dus qua formaten zijn er standaarden. En PDF vinden wij nu op dit moment het meest handig, omdat je daarmee, als je het naar iemand toestuurt, het is een open standaard. En mensen denken altijd dat het iets is van Adobe, maar het is gewoon een open standaard, ISO-norm. Dus alle PDF-viewers die kunnen gewoon hier prima mee overweg. Ja. Nou, misschien ook even de link leggen naar de domeinnaamwereld natuurlijk. Waar we nu een dienst als .nl-controle hebben, wat nog gebaseerd is op het insturen van een kopie van het paspoort van mijn bestuurder. Dergelijke technologie zou natuurlijk ook domeinnamen veel veiliger kunnen maken. Verhuizingen, nameserverwijzigingen door zo'n proces ertussen te zetten. Zijn er plannen voor? Ja, dat is misschien meer een vraag aan jou, Michiel. Die vraag is inderdaad meer voor ons als SDN. Ja. Als jij een domeinnaam registreert, controleren we inderdaad niet aan de balie jouw paspoort. Maar op het moment dat er een geschil komt over die domeinnaam, is het wel verrekte handig dat je zeker weet dat degene op wiens naam de domeinnaam staat, is wie hij zegt te zijn. En inderdaad, een van de erg grote struikelblokken waar we dan op dit moment tegenaan lopen, is exact bepalen ten eerste of de eigenaar is wie die zegt te zijn. En ten tweede of hij tekenbevoegd is. Dat is nu een redelijk omslachtig proces. En als we dat zouden kunnen automatiseren in de komende tijd, dan zou dat ons inderdaad een hele hoop schelen. Dus dat is wel iets waar wij als SDN naar kijken. Ik zeg er meteen bij, het is wel afhankelijk van de kwaliteit altijd van de inschrijving bij ons. Bekend voorbeeld bij ons zijn 2 broers die allebei J. Janssen heten en een bedrijf Janssen Aannemers hebben. En dan komt de vraag, wie is dan eigenaar van de website? Ja, als er verder geen informatie zoals de KVK bij staat, is dat in de praktijk soms ook voor ons heel lastig te achterhalen. Ja, nou ja, die uniek zijn van, dat zie je altijd wel ook binnen de overheid als een discussie van die tweelingen. Wat ik nu zie gebeuren met dit soort technologieën is bijvoorbeeld in de gezondheidszorg of bij financiële instellingen, is dat ze dan zeggen van nou, die 90 of zelfs die 95%, die kunnen er prima doorheen halen op het moment dat wij constateren dat het om een niet unieke persoon gaat. Dan komt hij in een bakje en dan handelen we hem feitelijk af. Hè. Dus je kan ook in zo'n hybride situatie gaan denken van nou, de massa zit gewoon op het gedigitaliseerde proces. Hè. Denk eerst aan eenmanszaken, ik noem maar wat. Dat is vrij makkelijk om daar dan die link te leggen. Dus zo kan je ook stappen maken. Dus niet 2 jaar, maar 3 maanden, hè, wat we net ook hoorden. Ja. Wel om meteen alle registrars in de zaal gerust te stellen. Het zou hier dan gaan om controle achteraf, bijvoorbeeld bij geschillen. We gaan niet het registratieproces openbreken of non-EPP compliant maken. Nee. Laat ik daar even duidelijk over zijn. En dan wil ik eigenlijk nu naar de afsluiting toe. Dankjewel voor je bijdrage, Kik. En dank jullie wel, maar ik neem aan dat iedereen hier ook heel graag een broodje wil gaan eten. Ja.
Dank.